Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2016 in de categorie Ondernemer. Feiko Westra, Westra Interieur uit Burgum. Ik ben Feiko Westra en namens mijn team hoop ik dat je hem op u zullen stemmen. Op het keiharde werk waar we hier elke dag doen. 4 dagen in de week maken we hier prachtige houten tafels en kasten. En het sociale aspect wat dit bedrijf ook biedt aan de maatschappij. En het werk waar wij al je binnenhalen van boeten deze regio wij, dat maakt het dus bedrijf uniek. En ik hoop dat je hem daarom, mede dankzij het harde werkje van de Aar aan de Tolwier, dat je een stem op u jouwen. Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2016 in de categorie Ondernemer. Janneke Rauwerda de Poel, ProWork uit Dokkum. Mensen stem op u, want wij zijn uniek, omdat wij net alleen een uitzendbureau binnen. Mijn naam is Janneke Rauwerda de Poel. Ik ben van ProWork. Wij matchen, monitoren en trainen personeel. Bij u houdt het werk net op zodra de uitzendkracht plaatst is. Wij sturen bijvoorbeeld ook mystery shoppers die de prestaties van het personeel monitoren. Daarom ben we uniek. Stem op u, stem op ProWork. Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2016 in de categorie Ondernemer. Martin Sinia, BKS Elementen uit Dokkum. Ik ben Martin Sinia van BKS Elementen, bedrijf uit Dokkum. Wij zijn een bedrijf die altijd kwaliteit leveren, die onze afspraken nakomen en die duurzaam denken. En we gaan een geweldig team achter u staan, die u tot de crisissquad hadden aan het zien hier. En die wil graag beloond zijn met een heel pure stem uit deze regio wij. Dat is ook geweldig wijze. Verrassend dichtbij. RTV